Han van Aalt, we zijn hier in Sleen. Jaarlijks terugkerend iets, de voorbereiding voor het nieuwe seizoen. Stand van zaken? Dat we 12 renners hebben die inzetbaar zijn voor het Stef van Zwolle volgende week. Dat er 3 renners helaas geblesseerd zijn, waaronder een Joey van Reer die we toch wel erg zullen missen volgende week voor het Stef van Zwolle. En waarschijnlijk ook in de Ronde van Drenthe een week later. Maar het is niet anders, knieproblemen die moeten eerst genezen. We zijn nu nog eentje aan het fietsen nu. We doen 1,5 uur erbij voor de trainingswedstrijd. Samen met Bert-Jan Linneman. Leuk dat hij ook meedoet. Ooit vroeger bij ons begonnen, bij ons gefietst, goed gepresteerd. Dat toch leuk dat de jongen toch met ons mee wil fietsen. En voor de rest, ze gaan nu 1,5-2 uur bijtrainen, daarna de wedstrijd. Ja, en dan moet toch een klein beetje de boel vorm gaan krijgen richting Stefan Zwolle. Heb je het team voor volgende week al klaarstaan? Ja, de renners die allemaal rijden, dat is allemaal bekend. Dat zullen 6 beloften zijn. 6 elite renners, 1 belofte. En er komt nog 1 renner bij, een belofte renner komt er nog bij. Ja, en daar moeten we toch vandaag een beetje kijken van wie daar voor een aanmerking kan komen. Ze mogen zich ook wel een klein beetje gaan waarmaken. 2, 4, 6, 5. Ja, dit zijn de echte hoor. De echte kraks. Het woord ritsen hebben ze hier ook nooit van gehoord. Denken altijd maar dat de weg overal net zo breed is als in het begin. En je mag 130. Minstens onze complimenten. Een aantal keren in de aanval. Het hazenpad gekozen. Maximale voorsprong. 20 seconden teruggehaald. 14 seconden verloren. En als het prijs is voor de prijs rustig te rennen, dan komt hij deze man toe. Interjoni Hoogwinter. Uitstekend gekoerd. Aanvallend gekoerd. Heeft zich getest. Heeft zich laten zien als nooit tevoren. Is goed begonnen aan dit seizoen. Aan de meerdere kennen. En deze dappere dodo. Gaan we kijken. Het is nummer 3 en 4 die hier over de weg komen. Ik bedoel dat als je geen transponder hebt, dan is het makkelijk de reglementen van de kamer. Elmar Rijmers even geduldig. Elmar, dat was hartstikke mooi met z'n tweeën op een gegeven moment weg. Maar je liet er niet buskeurt aankomen. Een beetje bang toch wel voor de hele rappe man? Nou, bang niet, maar... Als je niet probeert en hij klopt je wel, dan denk je van was ik al maar een keer gedaan.
Ja, safety first, dat is zonder meer zo. Vorig jaar was hij derde, dus met stip gestegen. Dus het gaat de goede kant op volgend jaar in de profcontract. Dan zien we hier waarschijnlijk weer, hè? Zie je meer nog. Oké, nou hartstikke mooi. De bloemen voor jou en natuurlijk de bediening voor ons. En een applaus voor de Elmarijners die een geweldige voorzet hebben.